De eerste wat kwam Pollyanna bezeken wie Onkel Pendleton. Ik bruk je niet zeggen waar ik me verschrokken heb. Wat jij dan niets te doen? Wir willen alles verzekeren, aber Dr. Mead heeft meest geen hoop niet. Ik heb een nodig voor Pollyanna. Wil je zeggen dat ik Jimmy Bean gezien heb? Van nu aan wordt hij mijn jong zijn en ik wil hem opnemen. Je willen Jimmy Bean opnemen? Ja, Pollyanna wordt het al verstaan. En zij wordt vrouw daarvan zijn. Aber sicher. Dankeschön. Pollyanna, ik heb een nodig van Onkel Pendleton voor die. Hij laat die zeggen dat hij Jimmy Bean als zijn jong aangenomen heeft. Hij gelooft die was vrouw daarvan zijn. Vrouw, ja, ik zou meinen dat ik vrouw zie. Oh, Tante Polly, ik wil sehr gern voor Jimmy en Thuis vingen. Aber ik zie ook voor Onkel Pendleton vrouw nu wat hij een kind ha. Onkel Pendleton zei mir einmal bloß warten Hund van eine Frau een kind kennen en hen maken. En nu heeft hij een kind. Dr. Chilton zei dat ook. Dr. Chilton? Von wo weißt du dort? Hij zei mir, hij woont in Stuve über ein klein Heim. Ik vroeg hem erop, waarom hij niet een Frau friet had. Pollyanna. Wat zei hij daartoe? Eerst zei hij, daar stand zei hij stil. En ik kriegte niet immer ook van einer vraagt. Hij brukt eine Frau dort bei Deck, en ik wens dat hij bald eine vinger wird. Goedendag, ik zie Millie Snow. Ik zie je komt om vrouwen waar Pollyanna dat gaat. Oh, Millie, du bist sehr freundlich. Pollyanna hat Zustand ist unverändert. Wo geht dort deine Mama? Dort will ik je vertellen, dat die Pollyanna dat zijn kan. Dat is zo schrecklich, so unverhofft, dat zij niet meer ran kan. En dort nu alles, wat zij voor ons gedaan heeft, besonders voor Mama. Zij heeft er doch geleerd dat Spiel te spelen. En wanneer we nu hören, dat zij dat zelfs niet spelen kan, oh, met kind. Nou ja, we kunnen sie auch in das Zustand. Aber wenn sie das hört, wie sie uns geholfen haben, wird sie vielleicht auch war am Bett gleichel ja wollen. Ich glaube, ich verstehe die nicht ganz, Millie. Was soll ich sagen? Ich will, dass ihr klar merken, was sie alles für uns getan haben. Meine Mama ist ganz anders geworden. Dort muss sie weiten. Sie fängt nu auch an, kleine Sachen für die Hospitaler zu kneten und sie freut sich, wenn sie das kann. Pollyanna hat dorthin geruht, die Zeit, was sie am Bad liegt, hängen, ums zu brücken. Sagt wie freuen je uns so sehr, dat wir kennengelernt haben. Will ihr das sein? Ja, wat doen? John Pendleton en Millie Snow waren bloß de eerste van veel wat bezachte. Zij reden daarover, wel luid aan de tijd dat Pollyanna enger gevoerd wordt. Als Tante Polly en zei dat Pollyanna nog keinem zijn kon, gaven zij voor Pollyanna er norecht en Tante Polly af. Wel die zei dat ik deze blijven uit nu brukken doe. De kleine Miel heeft mij zoveel mal gepraat dat ik zo irgend in die kleed brukken. Nu wordt ze zich vrij dat ik daarmee angefangen heb. Die tjane mij vielleicht nicht, aber Pollyanna tjant mij. Ik woon al den ganzen Sommer even im Hotel en ik go wild spazieren für meine Gesundheit. Da habe ich die liebe Pollyanna getroffen. Als ich hört wie ich sehr traurig, aber so schaftig ist sie wie, mit mir denken an meine kleine Tochter, wat ich al Jahre terug verloren habe. Ich verschrok mich, als ich hier dat Kind nicht mehr wat gut kann. Weil die sei, dat Tante Tarbell nu Frau ist? Ich weet, dat hielt sich interessant, aber Pollyanna wird dat verstehen, ab wahr sein. Nicht lang nur Tante Tarbell kwam eine junge Frau mit ungewöhnlich rode Backen en wetgevormde Haar. Zij had Hugo afzaten en Tante Polly kan daar beim noemen en oja zich dat die Frau aan haar huis nan kwam. De Augen van de Frau waren rood, zoals wanneer ze geheeld had. Kan ik Pollyanna zijn? Nee, Pollyanna kann nach keinem sein. Ik zie Tante Pesen. Ik kom bloß wegen de kleine Mia. Ik habe gehört, dat ze inge gefordert ist und dat ze nicht weiter wat gune tjane. Ik wens, ik kan meine gesunde Bein für haar Hand geben. Sie wird mit dein eine Stunde mehr Geld tun als ich in 100 Jahren. Die wollt vielleicht nicht weiter, aber ich habe eine kleine Mia vorgehen gesehen. Wir wohnen ab der Pendleton Hill Gas und sie ging mal vorbei. Sie kommen näher und spielt mit den Kindern. Sie redet mit mir und mit meinem Mann, wann er tschüss wir. Wir hatten das Jahr schwere Tide. Wir waren mutlos und wollen an Schäden loten, aber wir wussten nicht, was wir mit den Kindern tun sollen. Ein Tag vertelt uns Pollyanna von dem Spiel und frug uns auch, dort zu spielen.
En nie heet wie dat ze inge gefordert wordt. Wie dachten da aan, waar de kleine Miaal bij ons verder der zat met de Tinger speelt, lacht en vrouw weer. En ons der het nu zo leid dat ze dat spel niet meer spelen kan. Daarbij zie ik gekomen om haar te zeggen, dat ze zich bij ons vrije zal, wenn wie tot blijven en dat spel spelen wil. Wil je zo goed zijn en haar dat zeggen? Ja, dankzij Tante Pessen dat die gekommen zijn. Zij hadden der grootste gemaakt als Tante Polly bij Nancy in de kerk stond. Nancy, sei mir mal, wat dat van spel is van wanneer de ganze stad redt. De halve stad heeft blijven eisen, hield met familiestriderieën op, einzige leren we hem tegelijk wat verder niet gegleicht had en dat alles van Pollyanna. Ik verzeker dat je zelfde vrouw, maar ik krijg niks uit. Ik neem aan dat u ook van hem spel weet. Sei mir alles wat dat spel bedient. Dat bedient dat Leivetje vom laatste juni de ganze stad vrijgemerkt heeft en niet draaien de mensen dat am en wel een beetje vrouw meer. Vrouw, über wat? Einfach vrouw, dat is dat spel. Die best krijgste ever je Nancy. Wat van spel? Ik wil je dat zeggen, Tante Polly, dat is het spel wat Pollyanna ervoor met haar heeft aangevangen. En zo vertelde zij alles, aangevangen van de kraken bij een paar bijspelen uit de laatste dag. Je worden je verwonderen hoe goed dat schafft. We moeten immer dan denken dat God het met ons goed meint en dat we in jeder Fall eine Ursache haben, um dankbar zijn. Zum Beispiel fängt sie uit dat ik den mondagsmorgens am schlagsten lieden kann. Dann treist sie mich ein Tag mit die Wirt. Du musst am mondagsmorgens früher sein als an jedem anderen Tag in der Weg, wenn dat nu nach saß ganze der diet, bet war am mondagsmorgens kommt. Dort halt mich do even en ik muss lachen. En dan val mir ook bij dat ik je ook dankbar zijn kan dafür, dat ik überhaupt schaffen kann en de Arbeitssteht ha. Aber warum seht sie mich nicht von dem Spiel? Warum deed ze sich immer so plitsch, wann ich dann vroeg? Hol mir dat te gut, Tante Polly. Je hadden haar verboten von ihrem Vater te reden, deswegen kann sie jent nicht sein. Wenn dat Spiel von ihr Vater wir, te ich will sie jent dat sein. Sie bang sich ne wem, mit dem sie dat spielen kann, en omdat sie wem hat, fang ich an mit haar te spielen. Tante Polly wie riet, verleiht de kerk en ging naar Pollyanna. Zij wist nu wem, wer met Pollyanna ook dit spel spelen wird. Die wil vandaag nog een andere persoon bezoeken, lieve kind. Denkt die nog wat van Tante Pessen? Tante Pessen, Josef wordt op dem Weg naar Onkel Pendleton zijn huis en zij hebben schmakke 3 Mjölk en mes wie für haar jong. Zij is goed, man ook. Aber zij schijnen einer von anderen nicht te weten wie gut zij zijn. Zij strijden zich ook en Tante Pessen zegt vielleicht würde zij zich tranen en dan würde zij met de Kinder wegtragen. Hoor, ik had die wat te vertellen wat Tante Pessen mir gesagt hat. Zij willen top liever dat spel spelen zoals du die dat wünscht. Wirklich? Dat freut mich. Ja, zij zei ze hoopt dat du vrouw zijn was. Daarom vertelde ze mij dat om die vrouw te maken, Pollyanna. Wel, Tante Polly, du kannst dat spel? Ja, mijn kind, Nancy heeft mij alles verteld. Dat is een zeer schijnend spel. Ik wil het nu ook met die spelen. Oh, Tante Polly, dat freut mich. Van allen brug ik die de ganze tijd am meisten. Ik geloof, de ganze stad speelt dat spel. De ganze stad is nu veel gelijker aan alles, wenn eine kleine Miaal, wat de mensen geleerd heeft, gaat voor alles en jeder Leut te danken zich te vrij. Oh, ik zie zo vrouw, dan heb ik niet toch een oorzaak vrouw te zijn. Ik wil den lieber Gott dafür danken, dat ik mijn bein gehad heb, zelfs hoor ik dat alle niet. De winter ging voorbij en voorjaar kwam. Pollyanna haar toestand verbetert zich niet. De dag vergingen en de Nachricht über Pollyanna ihre Gesundheit wurde immer schlechter und steht beter. Tante Polly, Nancy und auch all die anderen Freunde und Bekannte von Pollyanna machen sich große Sorgen. Sehr allweillich ging Nancy unter diese Umstände von ein paar Wochen Haus, um ihre kranke Mama zu pflegen, als ihre Geschwister verreist wäre. Sie wisst, wie nötig Tante Polly dort an ihr fehlt in dieser Zeit. De Feuerwerk thuis vloog voorbij.
Een beetje opgerecht in haar feest kwam Nancy waar den Bruder weg naar Tante Polly huis nap. Wel wird Pollyanna dat kunnen? Fühlt sie sich auch beter? Da jinkt nicht an zu denken. Wird sie vielleicht auch? Sie wordt uit haar gedanken gereden als Tante Polly vol vrede der opmerk lacht in de argerand kom. Ik had die van Fancy gezien, Nancy. Schijn dat die waren hier best. Denk die mal aan, ik wil gaan voor vrede der te knallen. Die wist het niet gleich gaan. Aber vielleicht auf dem Weg der Pollyanna war aber gar nicht gaan. Dr. Chilton wie hier. Hij hat haar in gesagt en haar dan im Hospital gebracht. Hij zei dat es gut möglich, dat sie waren gesund wordt. Oh, wirklich? Dr. Chilton? Jo, doch küsst die noch nicht weiter. Wir haben uns verzeiht und wollen uns bald befreien. Nancy had al mal wat van de eerste lijf zwischen Tante Polly en Dr. Chilton gehoord en dan ook gezegd gekregen dat zij zich wel niemals verzeihen würde. Als seine huis ging, had Tante Polly Dr. Chilton als dokter für Pollyanna nach Säuer en Schlote afgeleend. Niemals wird sie arm in ihr huis komen laten, ook wann Pollyanna Säuer daarom gevraagd had. Nancy wie aber te überrascht, als zij deze nu recht hield, hem nog nur irgends wat vragen. Nu Nancy, kom ihr schnell und leid die Sache auf. Reib die Bett uit, dann haben wir uns later beim Preps noch wat vertalen. Jo, dat muss ik Nancy alles nog einmal durch den Kopf gehen laten. De Heilung von Pollyanna, dat Dr. Chilton en Tante Polly sich verzeiht hadden, de Chast en Tante Polly selbst. Zij wie es omgedreht. So kann Nancy Tante Polly gleich. Nee, so hat sie er noch niemals begrüßt. War glücklich ging Nancy in ihre Stube, knallt sich doll in Bett, aber zum ersten Mal an ihr Leben so entschlossen. O Dankeschön, lieber Vater im Himmel. Dankeschön, dat die Wunder des. Dankeschön, dat die uns nicht täuscht, wann wir durchab vertrauen, dat die dat bloß Geld mit uns meinst.